Ja, je meleuwt het misschien net, maar we zijn toch echt onderwijs naar de stad Bergen. Bergen is een gemeente en tevens de haardstad van de Noorse provincie Friesland. Het is tevens de op één na grootste stad van Noorwegen. In 2015 telde de gemeente 274.000 inwoners. Bergen wordt ik wel de stad tussen de zo'n bergen neemt. Als het weer is, vreeg ik me al, maar het schijnt dat de mensen daar trots binnen op de 200 dagen Rijn die ze daar per jaar hebben. Een van de bergen waarom de stad de naam dankt is Vleuien. Vanaf deze berg heeft een prachtig uitzicht door de stad. Om op een berg te komen, kies gebruik meidje van de kabeltrein. Bergen waard volgens de oerlevering in 1070 sticht door koning Olaf Keieren. Tot 1299 biedt zelfs de haardstad van Noorwegen. Sinds het einde van de 13e eeuw kreeg het een prominente rol in het Hanseverbond als kontor. Handelaren van Oerzee kochten er voornamelijk stokvis. De haven van Bergen is zowat geheel verwoest geweest. Want op maandje 20 april 1944, en hoe toevallig in het wijze, de jidje van Hitler, explodeerde de voorbode. De voorbode was een Nederlands schip, volladen met 124.000 kilogram explosieven. De kracht van de ontploffing was zo groot dat het een waterkolom van honderden meters heeg veroorzaakte. Verscheidene schepen waren op het longenworpen. En een deel van het anker van de voorbode was later gevonden op de 400 centimeter hege berg. Op ditzelfde plak kun je trouwens nog steeds het anker bezichtigen. Bronnen bruts uit in de buurt van de haven en 131 huizen waren met de groenliek maken. Nog eens 117 huizen waren zo bot vernield dat ze afbrutsen worden moesten. Er waren 158 mensen deren en er voelen 4800 gewonnen, voornamelijk burgers. Als oordenken waren er een plaquette geplaatst. Op deze foto een motorskip met op de achtergrond de haven die in Brongen staat. Ik krijg wel stevig het idee dat als je in Bergen wenst, dat het van Christ Hormast en van Fisk. De heegste van de Zonnebergen, waar de stad zijn naam aan te danken had, is de Ulriken. Wij pakken de kabeltrein en gaan de Vlooienberg op.
Die klakson die doet het wel. En zowaar begint de zin hier te skiën. Een grote vriend van mij. Dan maak ik hem mee op een foto. Net dan heeft iedereen de eerste shot. We pakken de kabeltrein weer naar beneden en zie je in de stad de merk nog even op. Zalm scoort. Heerlijk. Ik nog even voor het inpak. Krijg ik een pruim. Nou, die is vanmiddag al op, denk ik. Inmiddels begint het steeds verder te regenen. We pakken dan ook de bus met waarom naar de camping. Goedemorgen. Het is Sien van Johan. Vanuit een grijs en reinerige Noorwegen. Nou ja, we staan vlak bij Bergen. En het had eigenlijk de hele nacht wat troorrijnd. Het schijnt in ieder geval de minste dag te worden. Nou, wat ik zei, ik ben op Tinkerwijk ren. Maar het schijnt de minste dag te worden. En dan, nou, morgen wel wat beter. Dus, ja, we maken het er maar met de man. Op zich, het plaatsje is wel mooi, hè. Het is zomaar gries. Ik zal die meisje zien letten. Campingslippers. Dus, ik moet er een beetje aan denken waar ik rennen. Wat hoor, dan ren ik in het waterplas en dan ik heb het droog hier. Nou, we schieten je knausje weer op. Ja, dat mag er wel zelf van mij, zie. Maar ze wens ik het hier in ieder geval daar. Nou, de buiten is Ben. Broodjes, banaan. Nou, we gaan nog meer naar Wavering. Nou, het meeste spul vertrekt weg, had ik het idee. Dus ik ben al een PB voort. En trouwens, ik zei het meeste vertrekt weg. De meeste zitten nog in de camper. Het is zo'n leugentje. Het ziet er wat troosteloos uit zo, hè? En dan maakt ze er een riedij van. Dus dan gaan we een stukje verder en dan zien we weer hoe vier we komen.
Ja, de afkomstie. We rieden een prachtige route met 2 keer een bootoertocht op naar Vatheim. Je campercontact op een plakje kan. Ja, ik zit er op achter genoemd. Het ziet er, aan deze kant ziet het er net uit. Maar hier, hè. Potverdikke, mooi. Hè? Dus dit wordt uw eerste keer in het wild kamperen. Wat houthellies, zei de politie. Ja. Ja. Het monster van Loch Ness. En die komt weer heen. Het is een mini-tsunami. Bij de plaatselijke super hebben we vregen als ik hout verkochten. Nou, hout verkochten ze net, maar ze wisten wel niet die het wel verkocht. Ja, doe jij er een vierde keer hoor? Ja, maar een joker hier, hier is een joker. Nou, hoe dan ook. Prachtig plakje. Het is ook griezelig hoe behulpzaam de mensen hier binnen, want het waren dus onder de camper gebracht. En die man die had het even onder de camper gebracht. Zo, dan beulgt het er even heen. Oh, dat is geweldig. Ja. We hebben een fuelplak, we hebben hout, maar hoe krijg je het eigenlijk om? Ja, zo, met de skottel. Hoe hier trekken we? Oh ja, MacGyver. Het rijdt en weer ben je mooi een fakey stoken. Kent het nou mooi? Ondanks het reinderige waar, hebben we hier een prachtige jongehoorn, waar hij er heerlijk rustig slipt. En wat een uitzicht. Is het net fantastisch. Zelfs mijn minwaar is Noorwegen gewoon een prachtig land. Oh ja, en als de regering blied is, dan ben ik echt blied. Volg uw avonturen volgende week weer op mij. Maar vond je hem dit filmpje nou leuk? Doe dan even een toenk omheen. En abonneren natuurlijk. Hè. Abonneren is helemaal gratis. En dan zullen we hem na je weekend. Want dan ben we weer op paard.